Opnieuw heeft de PVV de verkiezingscampagne afgetrapt in Venlo. 2 jaar geleden gebeurde dat ook al. Toen was het café te klein voor de belangstelling. En vandaag was dat niet anders. Verslaggever Maurice Heus is in Venlo. Ja, Maurice, weer Venlo dus. Is duidelijk waarom dat Wilders daarvoor koos? Nou ja, dat was eigenlijk heel duidelijk. Hij komt hier natuurlijk vandaan. Geert Wilders is hier opgegroeid, heeft hier traditioneel ook gewoon heel veel steun. En 2 jaar geleden was het heel goed bevallen hier bij de Blauwtrap. Je ziet het hier achter me. Het is wat rustiger geworden nu. Geert Wilders is net weg. Maar het is een heel klein café. Dus eigenlijk spektakel gegarandeerd. Want het hele Nederlandse politieke journaal was hier vandaag. En er waren natuurlijk veel supporters. Betekent dat niet iedereen dat café inkwam. Dat het per definitie heel druk is. Dat het een beetje lijkt op een rugbystrum. En ja, PVV moet het een beetje hebben natuurlijk ook wel van die beelden van het spektakel. Dus het komt gewoon goed over op tv. En dat betekent ook voor Geert Wilders een succesvolle aftrap. Hij wil dus ook nog even te woord staan. En zoals hij dat dan doet, doet hij dat ook gewoon in het Limburgs. Venlo is mijn stadje, Limburg is mijn provincie. We doen het voor Limburg in eerste instantie. En natuurlijk ook voor de rest van Nederland. Maar mensen zien het echt spuug en spuugzat. En dan zeggen jullie natuurlijk van ja, ze hebben het geprobeerd. Ze zoten aan het stuur en het is niet gelukt. Nee, maar dat is niet voor niks. Hè. We hebben toen het fout ging nog een plan gepresenteerd, een 10-puntenplan, om ervoor te zorgen dat er eindelijk wat zou gebeuren. Daar hebben de coalitiepartijen nee tegen gezegd. Maar dat is wel wat nodig is. En dat is wat we moeten doen. En mensen weten dat we erin zijn tegengewerkt. En dat het niet in Oslo, dat het niet is gelukt. En dat gaan we nou wel doen. Ja, veel belangstelling dus. Maar hoe verliep de bijeenkomst daar vanmiddag? Chaotisch, kan het eigenlijk niet anders zeggen. Het lijkt dan een beetje alsof je bijna bij een dartwedstrijd zit. Er klinkt Eye of the Tiger. Je denkt, daar komt Remo van Barneveld. Maar het is Geert Wilders. En hij komt dan onder groot applaus binnen. Krijgt ook eigenlijk bij elke vraag meteen een ovationele applaus. Nou, zoals het dan gaat. Opvallend was vandaag eigenlijk vooral dat hij natuurlijk voorsorteerde op de hele asieldiscussie. Want hier in Venlo afgelopen week grote consternatie over het feit dat hier in een klooster een AZC-opvanglocatie moet komen. En Geert Wilders vond daarom een nieuwe variant op eigenlijk de zin waarmee hij zo bekend werd. En hij vroeg aan het publiek, willen jullie minder of meer AZC-opvanglocaties? En dat klonk natuurlijk minder. Ja, dat was in een notendop eigenlijk de bijeenkomst vandaag hier in de Blauwtrap. Ja. Heeft hij verder nog iets bijzonders gezegd? Ja, wat wel opvallend was natuurlijk wat je hem net ook hoorde zeggen. Van goed, het klopt. Ik heb inderdaad meegeregeerd. Ik heb het geprobeerd. Het is eigenlijk geen succes geworden. Dat lag helemaal niet aan ons. Dat lag gewoon aan de andere partijen. Dat lag aan Europa. Dat lag ook aan de rechters. We zijn tegengewerkt. Dus hij legt de schuld nadrukkelijk niet bij de PVV, maar wel bij de anderen. Opvallend was wel ook nog dat René Klaassen er ook was natuurlijk. De PVV'er die we kennen uit het provinciehuis in Maastricht, maar die uiteindelijk door promoveerde, mogen we zeggen, naar Den Haag. Hij gaat over de zorg en ik kon hem nog even vragen, hoe moet het nu verder met Zuiderland? En daarvan zeiden van ja, dat weet ik eigenlijk niet. We gaan wel kijken of we het inderdaad zelfstandig kunnen houden. Dat blijft onze ambitie. Maar we weten, hebben we geleerd, want de PVV had natuurlijk de minister van Zorg. Het is een heel moeilijk dossier. Maurice Heus, dankjewel.